Binnen de muren van deze verlaten villa ligt een verborgen schat. In de woonkamer tref je een hele mooie roze kamer aan, wat een unieke aanvulling is op de sfeer van de villa. Maar dat is nog niet alles. In deze villa is ook een bijzondere gorilla aanwezig, wat deze plek nog specialer maakt. Laat je verrassen door alles wat deze villa te bieden heeft en ontdek wat er nog meer verborgen ligt achter deze muren. Welkom bij een nieuwe video. Ik stapte de villa binnen en ik zag de microfoon. Het was onweerstaanbaar, ik moest hem even horen. Maar toen ik verder keek, zag ik wel dat alles overhoop was gehaald. Waarschijnlijk zijn er mensen geweest die naar waardevolle spullen zochten. Ik keek rond in de eerste kamers, maar daar was niet zoveel bijzonders te zien. Totdat ik in de laatste kamer binnenkwam van deze ruimte. Daar leek het op dat degene die hier woonde ook een bedrijf runde. Ik vroeg me eigenlijk af wat hier gebeurd was. Was die failliet gegaan? Misschien overleden? Of was er iets anders aan de hand? Ik kon het niet zeggen, maar ik was in ieder geval nieuwsgierig naar wat ik verder zou gaan ontdekken. Kantoorgedeelte lijkt het wel. Nou, Xbox 360. Zou dat de man zijn? Zou kunnen. Oh, dit is wel een luxe badkamer op zich, ja? Even het licht uit. Dat ziet niet goed genoeg. Maar dit is wel heel lijp uit, deze badkamer. Nou, dat is de voordeur. Dan kunnen we straks nog naar boven toe. Laten we even naar de woonkamer gaan. Zo. Oh, dit is nice, de woonkamer. Zo. Hier hebben we de gorilla natuurlijk wel. Waarnaar het vernoemd is. Check deze huiskamer, ja. Oh, oh. Oh. Kijk, dit ook gedetailleerd. Super nice. Ook zoveel beeldjes, hè? Het heeft echt zoveel. Bijzonder, ja? Dat dit ook nog staat. Dan hebben we hier nog meer. Oh. En natuurlijk de gorilla, hè? Bekend om staat.
Deze is wel meer overhoop gehaald. En Donald Duck gezicht ook nog. Sneer. Alles servies staat er nog, hè? Fotolijstje. Foto's in kan doen dan. Oude Star Wars dingetje. Schoollabels van Star Wars. Een heleboel. Wat vinden we hier nog dan? Even kijken hoor. Nee, ik kan geen Frans, dus ik weet niet wat er staat. Volgens mij waar ze verbleven hebben. Een hotel of zo. Er staat geen datum op. Ja, ik ben eigenlijk wel benieuwd waarom dit huis zo achtergelaten is. Mensen hadden volgens mij aardig genoeg geld dat ik het huis wil zien. Maar waarom het achtergelaten is, geschiedenis, ik heb geen idee. In het begin kon ik helemaal geen informatie vinden over deze villa. Maar nadat we eenmaal thuis waren, heb ik verder wat research gedaan. En ben ik erachter gekomen dat de villa begin jaren 2000 is gebouwd. En dat er inderdaad een koppel woonde dat een bedrijf runde. Ze hadden namelijk een feestwinkel, wat je later nog wel in de video terug gaat zien. Maar zoals in het begin van de video te zien was, had ik al een vermoeden dat ze een bedrijf runde aangezien een van de kamers op een kantoor leek. Maar ik heb nog veel meer ontdekt, maar dat ga ik jullie later in de video vertellen. Zie je er wel echt van figuurtjes, hè? Van die poppetjes, ja? Er is echt veel van. Hier, nog een verpakking. Hier, de DVD. Plastic zit er nog omheen. Hier ook nog allemaal VHS. Ook over het leger. Of leger, of met een oorlog. Hey, daar zijn we. Dat is de wc, niks bijzonders, de keukentje. Hier ook nog. Grappig. Best zwaar ook. Er zit ook nog gewoon alles in, hè? Alle servies. Niet meer doen, denk ik. Het zit helemaal vast. Hebben we nog een kelder. Even daar snel een kijkje nemen. Wat is dat, joh? Dat is helemaal vol. Ik kan er niet eens lopen, ja. Dus hopelijk kunnen jullie wat zien. Zo. Deze kant dan. Hier lekt het al. Diesel of benzine of zo. Oh, je koelkast nog. Er zit nog wat drinken in. Sigaretten. Tenminste de hulsen, denk ik. Oud gereedschap. Oh. In de kelder was verder niks bijzonders te zien, dus besloot ik maar terug te gaan naar de woonkamer. Daar kon je nog naar boven, maar wat zou er daar nog te zien zijn? Helaas zag er naar uit dat het hier ook aardig overhoop was gehaald. Maar laten we toch even kijken wat er nog te zien is. Misschien is er iets wat ons kan helpen om te achterhalen wat er is gebeurd. We gaan in ieder geval verder op onderzoek uit. En kijk je nog mee? Vergeet dan niet te abonneren als je dat niet hebt gedaan, hè?
Dan zie je er echt van die beeldjes, ja. Vind je in elke kamer terug. Eigen bad. Zeepjes nog. Het parfum staat er gewoon nog, de deodorant. Alles staat er nog. Hier van de vrouw zo te zien. En hier van de man. Nog een klein hoekje. Allerlei boeken. Zie je er ook wel van lezen, hè? Dan heb je administratie. Hier is een oude klok. Ja, zo eentje had mijn oma ook. Wat voor boeken, jongen, echt. Dracula. Moulin Rouge. Philippe C. Robin Moore. Vuurwerk, kindervuurwerk. Op PlayStation 2 nog, ja? Zo'n slaapkamer, hem overhoop. Het is wel mooi hoor, als je boven gewoon hier zo loopt. Ziet. Dit zijn wel goals hoor, zulke huizen man. Beetje die Tomb-Raider gevoel. Ken je dat? Ik weet niet welk deel, dat was heel oud van vroeger. Een van die eerste delen. Liep je ook door het huis van Haas. Dat leek ook ja, een beetje zo zeg maar. En je kan je ook nog daar zijn het balkon soort van op. Maar het is helemaal dicht. Vol bedoel ik, helemaal dicht. Zie je dat? Ik kan niet goed zien vanaf hier. Nog aanstekers. Ook allemaal leeg. Een bowlingbal? Oh ja, joh. Een bowlingbal. Echt zwaar ook, hè? Alle dozen en spullen die we hier zien verklaren een heleboel nu we weten hij een feestwinkel had. Je vraagt je misschien af waarom hebben ze alles achtergelaten, of misschien denk je dat ze failliet zijn gegaan. Maar dat is ook niet het geval. Het bedrijf liep hartstikke goed. Zo goed zelfs eigenlijk dat zij gaan uitbreiden naar een hele andere tak. Maar daar vertel ik later nog meer over. Maar helaas overleed zijn vrouw in 2014 door een tragisch ongeluk. En in 2016 ging het met meneer heel erg bergafwaarts, onder andere door het verlies van zijn vrouw en daardoor kwam hij in een depressie terecht. Zo, het loopt wel lang door. Hè? Is er nou licht aan of? Oh. Ja, daar is gewoon licht aan. Zie je dat? De stroom zit er nog op. Oh. Laten we straks eens even wat proberen, hè. Zoetjes. Hier kan je wel naar buiten, maar de spinnenwebben te zien is nog lang niet geopend. VHS nog. Allemaal oude videobanden. Ja, ook genoeg
pornofilms zitten hier ook wel. Dat zag ik al een paar keer liggen, maar die probeer ik te vermijden. Maar dat mag ik toch niet laten zien op YouTube, hè? Op dat moment wisten wij nog niet dat het bedrijf zo goed liep en dat het zelfs zou gaan uitbreiden naar een andere tak. De porno-industrie. Ze verkochten letterlijk van alles. Maar toen zijn vrouw overleden was, raakte hij zo erg in de depressie en ging zo erg bergafwaarts met hem, dat hij gewoon andere vrouwen meenam naar huis. Ja, hij lokte ze eigenlijk een beetje met zijn financiële status. En als ze eenmaal bij hem thuis ook waren, gebruikte ze wat drugs, een beetje rock'n'roll leven. Zo kwam het op mij over, maar daardoor bracht hij zichzelf ook in een financiële situatie. Hij kon van alles niet meer betalen. Hij ging daardoor zelf ook pornofilms maken waar hij zelf meespeelde. En dan ging het eigenlijk zelfs zo ver dat hij de vrouwen die hij meenam naar huis daar stiekem opnames van maakte. En die opnames verkocht hij gewoon weer door. De politie kreeg er lucht van, daardoor is hij uiteindelijk ook opgepakt. En nadat hij vrij was gekomen, is hij eigenlijk weggegaan naar een ander land. Heeft eigenlijk de hele villa achtergelaten, alles wat daar zit. Dus vandaar dat alles wat je nu ziet in deze video, zo eigenlijk bij staat. Dat is de reden. Oh. De kinderen allemaal platen nog ook. De singeltjes. Let's Dance. John Paul Young, Love is in the Air. Ja, nog meer daar. Oh. Zoveel spul hier. Ja, het is jammer dat mensen het echt allemaal overhoop hebben gehaald. Het lijkt er echt op dat ze naar waardevolle spullen hebben zitten zoeken. Maar zoals je zag, de woonkamer zag er nog goed uit. In principe kunnen we hier nog echt goed inbeelden hoe de mensen hier geleefd hebben, ja? Met hun kinderen en zo. Ik vind het heel tof, echt. Ik hou echt van zulke locaties. Wat vinden jullie van? Laat eens weten in de comments wat jullie van zulke locaties vinden. En als jullie een andere voorkeur hebben. Wat voor voorkeur hebben jullie qua video's wat jullie echt leuk vinden? Of tenminste, qua locaties. Gewoon net naar buiten gaan, toen we binnenkwamen, hebben we dit stukje nog niet gehad. Laten we even snel in het keukentje kijken. ...2016. Zal die rond 2016 verlaten zijn? Minions! Oude koekjes en zo. Kruiden. Wasmachine nog, droger en zo. Nou, we gaan nu maar naar buiten toe. Even nog de auto en al die dingen bekijken. Dus laten we gaan. Een duikje nemen? Nee, Wat is er daar dan? Die boot nog. Een bootje. Lijp hoor. Garage nog. Niet al te bijzonder hier in een garage. Nou, dit was het dan. We hebben de hele Vlate Villa geëxploreerd. Wat een bijzondere mooie locatie. Alleen jammer dat vele kamers overhoop waren gehaald. En wat een bijzondere geschiedenis speelde zich af achter de deuren van deze villa. Heb je ook genoten van deze video? Zouden wij een like echt waarderen. En vergeet niet te abonneren mocht je dat niet gedaan hebben, want zo mis je geen enkele video. Bedankt voor het kijken en hopelijk tot volgende week.